De toekomst van Tialf leidt dus net hier, maar hier. Het joerdaastige I-stadion wordt verbouwd. Maar hoe? Dat is een van soortmeesking de grote vraag. De grootste verhoring is een nij dak, maar daaronder een nije ring voor het publiek. Er is een ruimte voor 4.000 extra supporters. Er moet een ring om het hele, een soort zwemband noem ik het maar, om het stadion heen. Dat straks ook het gewone publiek, en niet alleen de VIP's, maar er overdekt kunnen recreëren. Dat we ook geen open verbinding meer hebben tussen de ijshal en de buitenlucht. Via Twitter zijn de toprieders als Sven Kramer voor een compleet nij Tialf te wijzen. Maar het komt dus oors. De reacties van de coaches binnen van de morgen opvallend positief. Ik denk dat het voor de sport beter is dat er met een lager budget wordt gebouwd. Zodat de exploitatiekosten lager zijn, zodat je meer geld overhoudt om de exploitatie op een hoog niveau te doen. Want dat is het belangrijke voor zo'n hal als dit, is dat als je hier traint, dat de faciliteiten op dat moment goed zijn. Het heeft wel een bepaalde sfeer hier en het is altijd een soort trekpleister voor een hele hoop mensen die vooral hier in de buurt wonen. Maar ook buitenlanders, de buitenlandse schaatsers, die schaatsen ontzettend graag hier omdat er een leuke sfeer hangt. Maar dat er wat gebeuren moet, is goed te zien op het dak. Daar staan de grote koelmachines die het te volle energie broeken. Die moeten van het dak af. Een dak dat echt nog eens lekt. Ja, doordat er zoveel apparatuur op het dak staat, begint het dak toch wel verzakkingsverschijnselen te vertonen. En ja, het is allemaal dakleer dat op de duur wordt het reus en je weet niet meer waar dat lek zit. De plan binnen duidelijk. Nog moet er yield op het kleed komen en op dat slag het kind Tialf in 2015 een nieuwe startmaatje.